Maar een microscoop misdieren en misschien wel een moord oplossen. Dat is een van de doelen van de nieuwe opleiding Forensisch Laboratoriumonderzoek. Takom hier zet de opleiding onder het Van Hall-Larenstein uiteen. Milieu, dierenwelzijn, dat soort zaken. En ik kan er wel een voorbeeld van geven. Als ik kijk naar voedselveiligheid bijvoorbeeld. Het is niet zo lang geleden hebben we dat het verhaal met paardenvlees gehad. Waarbij paardenvlees als rundvlees verkocht werd. Onze studenten die kunnen dus zometeen op DNA-niveau kunnen die onderscheid maken tussen paardenvlees en rundvlees. En daar dus in voedselproducten kunnen die daar wat over zeggen dan. Ze had de opleiding al 3 forensisch doekers opleveren. De eerste in de vraat. Ze weten alles van de ontbinding van lichaams onder wetter of het veiligstellen van vingerafdrukken. Alles wordt sowieso moeilijker, want je hebt normaal gesproken dikke handschoenen aan. En dat maakt het allemaal moeilijker. Wat op het land heel makkelijk is, wordt veel moeilijker onder water. En het veiligstellen wordt dus ook moeilijker. En we proberen dat met bijvoorbeeld speciale kokers die ontwikkeld zijn. Proberen we bijvoorbeeld messen of andere voorwerpen veilig te stellen. In totaal kunnen 50 studenten haar inschrijven. De opleiding zet in september 2019 uiteen.